we rijden het voornamelijk hier achter dat dit gaat doen. Ja? Ja. En dat deed het hier omdroog. En doordat de huizen begonnen te kantelen, ontstond er een reëel gevaar voor de bewoners. Vooral door een versteviging van de fundering en een nieuwe buitenkant van de woningen worden deze panden in Stein weer veilig gemaakt. Uiteindelijk is er nou voor de bewoners een oplossing en dat is gewoon hartstikke fijn. 5 jaar geleden merkte Roy Frisse dat er forse scheuren ontstonden in de muren van zijn huis. Ja, je kunt gewoon naar buiten kijken. Ja, en deze ook, dat is eigenlijk wat het verzakken is. Er worden de buitenmuren gescheurd. Ja, en je zit wel hier in de binnenmuren, ja, zijn ook gans een scheuren. Dat gans zeg maar zo door. En ja, ook zeg maar achter de ijskast. De herstelwerkzaamheden van meer dan €250.000 waren mogelijk door een bijdrage uit het Calamiteitenfonds Mijnschade. De woning kantelde naar één kant toe en daar zaten ook heel veel scheuren. Aan de andere kant iets minder. Maar wat we dus gedaan hebben is de ondergrond verstevigen. Zodat zeg maar het fundament niet verder kan wegzakken en de woning zelfs ietsje rechter kan gaan staan. Een beroep op het Calamiteitenfonds is nodig bij gebrek aan een nieuwe regeling voor de mijnschade. Die wilde minister Hermans afgelopen maand bij een bezoek aan de mijnstreek ook nog niet bekendmaken. Het gevaar zit in dat je te snel en te stoer een datum roept en zegt en dan is het loket open, dan gaan we beginnen. En dat je dan uiteindelijk moet zeggen, ja, dat kunnen we toch niet helemaal waarmaken, want dan hebben we nog niet alles goed geregeld. Ja, buitengewoon triest. Het is niet meer uit te leggen. Ik gebruik wel grote woorden, maar ik denk voor een deel is het onwil en gebrek aan inzicht in de urgentie van de situatie. Toch overheerst vandaag tevredenheid bij Roy en Jolanda, want als eerste zijn hun huizen in Stein aangepakt na de mijnschade. En uiteindelijk wel bleef het is opgelost? Ja, zeker. Ja. Ja, het blijft toch de woning, ja. Ja. Proficiat. Ja.